Dit is het. In deze twee woonwagens gaat de familie de komende tijd wonen. Het is een noodoplossing. Je moet. Je hebt weinig keuze. Het is dit of niks. Zaterdag trekken ze erin. En voor die tijd moet er nog een hoop gebeuren. Nou, dit wordt dan onze slaapkamer. Op 24 december brandde de boerderij van Marga en haar kinderen helemaal af. Ze stond erbij en kon niks doen. Het dringt niet tot je door dat je het allemaal kwijtraakt. Het dringt echt niet tot je door. Je staat de hele tijd machteloos toe te kijken. Je bent op dat moment helemaal radeloos eigenlijk. De woonwagens staan op een steenworp afstand van hun oude huis. Ze worden elke dag geconfronteerd met de puinhoop die over is. Nou, dat doet gewoon heel erg zeer. Dat doet echt heel erg zeer. Het is gewoon zo onwerkelijk dat je, als je deze stapel puin ziet, dat dit je huis is geweest en dat al je spulletjes daaronder liggen. Er is niks meer van over, helemaal niks meer. De familie was erg gehecht aan de boerderij. 4 generaties was hij al in de familie. Er lagen veel herinneringen. Van de kinderen, de spullen van hun vader, van hun overleden vader. Dat is voor mij heel moeilijk. De spulletjes van mijn overleden moeder. Dat vind ik gewoon heel erg. Het is moeilijk om de draad op te pakken. Maar vol goede moed gaan ze toch door. We hopen dat dit jaar gewoon een beter jaar gaat worden. Dat alles toch een beetje op zijn pootjes terecht gaat komen.